Groot Hertogdom Luxemburg. Nee, we gaan niet overdrijven. Jullie zijn hier vandaag. Steek nog eens een laatste keer de handen omhoog, lieve vrienden. Ik moet weten of jullie er nog zijn. Zijn jullie nog wakker? Zijn hier nog meisjes? Zijn hier nog jongens? Zijn hier nog mama's? Die mogen zeker blijven staan. Vandaar wordt aan de deur geklopt, hard geklopt, hard geklopt. Ik zal het even vragen, hè? Wacht, hè? Want er wordt net aan de deur geklopt, hè? Jongens, kennen jullie het liedje van Daar wordt aan de deur geklopt? Hard geklopt, zacht geklopt, want je moet het wel kennen om mee te kunnen zingen. Laten we het gewoon proberen. Het is een goede keuze, muziek Piet. Daar wordt aan de deur geklopt. En Leuven klopt allemaal mee. Muziek! 1, 2, 3, 1, 2. Oh, iedereen kent het. Ik zie het nu al. Ze gaan zingen. Daar wordt aan de deur geklopt. Zacht geklopt. Daar wordt aan de deur geklopt. Wie zou het zijn? Zo is het, hè? Wees maar rustig. Ik ben gerustend. Oh, dan ben ik zwart als het weer. Dat is echt een heel leuk liedje. Daar wordt aan de deur geklopt. Hard geklopt. Zacht geklopt. Daar wordt aan de deur geklopt. Wie zou het zijn? Wees maar gerustend. Ik ben gerustend. Oh, dan ben ik zwart als het weer. Leuk jongens, doe maar mee. Ja, zeg, leuk. Kijk eens naar de mooie choreografische elementen van de danseressen. Daar wordt aan de deur geklopt. Dat was ons nummertje 12. Heel goed gedaan, vrienden. En weet je wat? We gaan nog eens even de muzikantjes voorstellen. Dames en heren, uit Oost-Vlaanderen was dit voor u vanavond Vanessa! En hoeveel op 10 voor Vanessa? 10! Hoeveel op 10 voor Vanessa? 10,5. Dat is een mooi cijfer om naar Leuven toe te komen. Ook uit Oost-Vlaanderen. Kimberly! Hoeveel op 10 voor Kimberly? 10! Dat is een mooi cijfer om uit Oost-Vlaanderen te komen. Dames en heren, de Baspiet! De Baspiet krijgt ook een cijfer toegewezen. Hoeveel voor de Baspiet? 2. Dat is een leuke Baspiet. Jij bent echt een sloeber, hè? Jij hoort ook graag chocolade, nietwaar? En als je straks nog een stukje zou over hebben, dan mag je dat hier leggen. En dan zal de Baspiet dat in zijn jaszak steken en er straks opeten. Alhoewel, Sinterklaas heeft me gezegd dat je niet te veel mag eten. Je bent een beetje op dieet, meneer de Baspiet. Je moet minder chocolade eten, dus geen chocolade hier leggen en dan komt alles goed. Dames en heren, op de drums, de enige echte Tama, meneer de Trompiet. Ja, hij is me er eentje, want hij is